Wat nou? Nou, die zal ik even bekeuren. Want deze die staat hier al van vanmorgen 20 voor 10 af. En die mag hier maar een kwartier staan. Nou, het is nu half 3 midden, dan had hij hem ook wel verdiend. Niet of niet dan? Nou, ik zal hem even lid maken. Nou, hij is 51 euro achterop. Hij zit overal bij in, staat overal vooraan. Hij weet alles, zucht alles. Als het nog nachts en dag is, maakt het niet uit. Dus een beste vendel en jammer dat de parkeerwacht is. Ja, want er ben ik wel mensen die hem liever gaan komen. En hij verschoot nooit een bal. Oh, Steven jongen, die jas uit man, dit vult uit giet man op die fiets. U bent op vakantie nu? Ja? Ja, ik denk dat u wel vaker langer vakantie kan houden. U bent al met de fut nemen gaan. 30 jaar bijna hier in de stad. Nou ja. Hey Louis, met Jan van der Heijden. Ik moet even een wielklem hebben op een waddenpromenade. Kan je die even brengen? Zit het er weer op voor vandaag? Ja. Oké. Bliksem. Grote beer, nou, dat is ook echt een grote beer. Aanhaling. Nou, mooi boot in ieder geval. Wil het Jan? Goedendag heren. Lekker zeker? Ja, wij zal ook even een halen. Pineke. Nou, smakelijk. Lekker hè? Het is natuurlijk een beroep waar sommige mensen wel eens een beetje met ergernis tegenaan zien. Omdat je natuurlijk altijd aan de portemonnee van mensen komt. Maar over het algemeen heb ik in al die 30 jaar bijna weinig problemen gehad. Dus wat dat betreft heb ik het mooiste beroep van de wereld natuurlijk. Ik ben altijd buiten deur, ik sta altijd tussen de meisjes in. Hier aan de haven is alle dagen prachtig met al die jachten altijd. En natuurlijk mukt mijn kop wel eens een beetje bij die auto's hoog, maar ik kijk ook wel eens ergens anders naar. En vooral in de zomer is dat buiten deur erg mooi altijd, vind ik. En hoeveel yield hij ophalen in hier? Nou, als er vanuit gaat dat ik denk er val niet over dat ding, dat ik gemiddeld zo'n 2000 bonnen in het jaar schrijf. En laten we nou eens een gemiddelde prijs aanhouden van zo'n ongeveer 40 euro. Dan kom je op zo'n 2,5 miljoen euro in al die jaren.